Goedenavond, dit is Zeeland Nu met het Zeeuwse nieuws van vandaag, zaterdag 22 februari. In de regen kwam kroonprinses Amalia vanmiddag aan in de haven van Vlissingen voor haar allereerste officiële optreden zonder haar ouders. Het dopen van een nieuw marineschip. Pech voor de koningsfans, publiek was er niet welkom, wel waren er 1100 genodigden. Amalia treedt met het dopen van een schip van de Koninklijke Marine in de voetsporen van haar moeder en oma. Allemaal vrouwen. Een schip is vrouwelijk en mannen zouden ongeluk brengen. In 1955 was een doop in Vlissingen ook voor haar oma Beatrix haar eerste solo-optreden. Bij de doopplechtigheid ontstond grote vrolijkheid doordat de champagne niet alleen het schip bespatte. Ik doop u Limburg. Het marineschip Den Helder wordt een bevoorradingsschip. Het moet andere marineschepen op zee voorzien van brandstof, eten en munitie. Koninklijke Hoogheid, het is een grote eer dat u vandaag bij ons bent en straks de doopplechtigheid uitvoert voor dit fantastische schip. Het schip dat na overdracht aan onze Koninklijke Marine de naam Combat Support Ship Zijner Majesteit Den Helder zal dragen. Overmorgen is het 3 jaar geleden dat Rusland een grootschalige oorlog tegen Oekraïne startte, waarvan de gevolgen wereldwijd voelbaar zijn. Lang werd erover gesproken, maar nu verandert ook snel veel. Europa moet veel meer verantwoordelijkheid nemen voor de eigen veiligheid en militair gezien meer op eigen benen komen te staan. Dit schip is een van de vele nieuwe middelen die daaraan bijdraagt. Ik doop u, Den Helder, en ik wens u en uw bemanning een behouden vaart. Na de doop kreeg prinses Amalia een rondleiding over het schip. Hele leuke knopjes allemaal, waar ik vooral niet aan ga zitten. Nee. Dan nog even zorgen dat je op je hoge hakken niet uitglijdt bij het vertrek. En eerst de soloklus geklaard. 2 Olympische hockeyers kwamen vandaag naar hockeyclub Walcheren om zo'n 130 kinderen een goede techniek aan te leren. Kinderen krijgen het natuurlijk niet altijd meer heel goed aangeleerd, omdat je ook ziet natuurlijk heel veel alleen maar via video's gaat. Dus we proberen ze vandaag alleen maar bezig zijn met waar zitten je handen, waar zitten je ogen en waar moet je je stick houden. En ik hoop dat ze die 3 dingen goed opschrijven vanavond, zodat ze er volgende week, als ze weer bij de club aan de slag gaan, ja, toch even op terug kunnen kijken. Al hadden sommigen die oranje hockeyers nog niet herkend. Oh, dat wist ik niet. Dat is wel heel erg cool dan, ja, van dat er nu dan 2 profs dat ze naar ons kijken dan. En dus maar even je beste beentje voorzetten, want ze willen de profs natuurlijk wel wat laten zien. Ja, van hun hebben dan toch ook heel erg lang al geoefend om dan ook zo goed te worden en zo. Dat inspireert mij ook om dan ook nog door te gaan. Alle spelers krijgen de nodige feedback. Zoals, die doet het goed, dat kan wel wat beter. Zoals slalommen, dat kan wel wat beter. En harder schieten of je streken beter draaien. Maar met alleen techniek en talent ben je er nog niet, beaamt ook de oranje keeper. Soms moet je heel veel geluk hebben. Uiteindelijk heb ik dat ook gehad. Je komt niet zomaar aan de top. De goede mensen moet je op het goede moment ook scouten. Ja, en dan weet je nooit hoe ver iemand kan schoppen. Dan kan je ook gewoon hier uit Vlissingen of Middelburg gewoon Nederlands elftal halen. Singer-songwriter Ries de Vuist uit Hoofdplaats heeft na 10 jaar een nieuw album uitgebracht. Met de toepasselijke titel Contramine. Het is een contramineus album. Dat wil zeggen, er staan leuke liedjes op waar hier en daar weer een haakje aan zit. En er zitten wat extra laagjes in. Soms dan lijkt het vrolijk en luchtig en had ik de dieperik in, maar andersom komt net zo goed voor. Dat het 10 jaar heeft geduurd had vooral te maken met het feit dat de inspiratie ontbrak. Het is niet omdat ik het niet wilde, maar het werkt op een gegeven moment niet. En ik weet niet wat er voor nodig is om dat weer op gang te trekken, maar blijkbaar is dat toch gebeurd. En het was in dit geval een beetje een verandering van achtergrond. Onder een okkerneutelboom in de Provence ben ik begonnen met schrijven. En ik ben dan eigenlijk niet meer gestopt. Het album is door crowdfunding gerealiseerd.
Voetbalclub Kloetingen is vanmiddag voor de 6e wedstrijd op rij ongeslagen gebleven in de 3e divisie. Op het eigen Westerlo-park werd er met 1-0 gewonnen van ASWH. Kloetingen was de hele wedstrijd de betere ploeg, maar had lang moeite met scoren. Kansen waren er onder meer voor deze Gianni van der Pitten. Ontvangt hier de bal van Tibos, dan de snelle 1-2. En de bal naast het gezicht van Van der Pit op. Onweer en ook boven het sportpark dan donkere wolken. Maar toch zal de zon gaan schijnen voor Kloetingen aan het einde van de eerste helft. Hier in de stromende regen een schitterende goal van Gianni van der Pitten. Bijna was hij ons ontgaan, maar hij zit er prachtig in de verre hoek. 1-0 voor Kloetingen in de blessuretijd van de eerste helft dus. In Hendrik Ido Ambacht eindigt het duel eerder dit seizoen in een nipte 1-0 overwinning. En ook vandaag blijft het tot het einde spannend, want dit soort kansen gaan er voor Kloetingen niet in. Van dichtbij naast gekopt door Ruben de Jager. Maar Kloetingen wint wel met 1-0 thuis van ASWH en blijft bovenin meedoen in de 3e divisie. Na het mooie weer van gisteren begon de dag grijs en bewolkt. Op de meeste plaatsen viel er regen en de bewolking en neerslag hielden de hele dag aan. De maximumtemperaturen liepen op tot zo'n 11 graden. De wind kwam uit het zuidwesten met een windkracht 3. In de avond en nacht klaart het op en blijft het op de meeste plaatsen droog. De minimumtemperaturen liggen dan zo rond de 5 à 6 graden. De zuidwestenwind blijft matig en lokaal kan er wat mist ontstaan. Morgenochtend begint de dag bewolkt, maar in de loop van de ochtend breekt de zon door. In de middag blijft het zonnig en droog met temperaturen die oplopen naar zo'n 13 à 14 graden. De wind trekt iets aan en waait matig vanuit het zuidwesten met een windkracht 4. Morgenavond en nacht is er lokaal kans op een enkele bui en daalt de temperatuur naar zo'n 9 graden. Begin volgende week zien we ook bewolking met perioden van regen. De temperaturen liggen tussen de 9 en 12 graden. 'S Avonds liggen de minimumtemperaturen rond de 5 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks ben ik nog terug met Zeeland de Week, het overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen dagen. Dus heel graag tot zometeen.